Daar vraag je wat. Wat heb ik uitgesproken? Nou, dat ligt er niet om. Nou, wat een mooi project is, wat ik even speciaal moet noemen, is het nieuwe project dat we hebben, Ancora. Daar zijn we al ruim een half jaar mee aan de gang. Oude zeemansliedjes, opnieuw opgenomen, pop, folk, shanty. En je gelooft het niet, maar het zijn de jongens van de Piratentoppers. Piratentoppers bestaan niet meer. Het is nu Ancora. En daar zijn we erg druk mee geweest. We hebben 13 liedjes opgenomen. Prachtig album. Prachtige clips erbij. Alles erop en eraan. En dat lanceren we nu eigenlijk. En ja, daar hebben we hoge verwachtingen van. Daarnaast hebben we nog een album gedaan van Gerrit Joling, Wolter Kroes, Tim en Monique zijn we mee bezig. Nou ja, te veel om op te noemen eigenlijk. Matthijs Koning die een award heeft gekregen voor de beste nieuwkomer. Dus ja, we mogen niet klagen. Kijk vooruit. En wat gaat er nog meer gebeuren dit jaar? Nou, we zijn nog met van allerlei dingetjes aan de gang. Je merkt wel dat de boel een beetje aan het verschuiven is. Het is moeilijk in het vak op dit moment. Optredens gaan moeilijk voor de artiesten. Betekent wel dat je weer nieuwe platen moet maken, nieuwe dingen moet verzinnen. We zijn heel erg druk met Dien Sanders aan de gang. Met Ancora zijn we heel druk bezig. Ronnie Ruisdaal komt binnenkort weer met een nieuwe plaat uit. En dat is altijd lol en gein. Ronnie is een enorm leuke gozer. Dus ja, we blijven gewoon doorgaan. Je eigen platen, wanneer komt er weer eentje? Ja, jongens, hij komt eraan. Het duurt alleen altijd eventjes. Maar hij komt eraan en ik ben er druk mee aan de gang. Maar ik wil niet zomaar een singeltje doen. Ik wil nu echt serieus wel wat album, goede clips erbij. Dus het totaalpakket moet wel eventjes helemaal goed nu. Dus daar neem ik rustig de tijd voor. Ik heb geen haast. En ja, ik ga jullie verrassen binnenkort.